Dit is meer actueel met de volgende onderwerpen. Drugsbezorgservice opgerold in Meerssen en Maastricht. En Meerssen beweegt langzaam naar een groene toekomst. Ga gewoon aan de slag en kijk waar je tegenaan loopt. En met gezond verstand kom je ook een heel eind en weet je de zaak te realiseren. En ik denk dat we dat vertrouwen aan de samenleving misschien wat meer moeten geven dan in het verleden gebeurd is. Dag dames en heren, dit is meer actueel. De politie heeft een drugsbezorgservice opgerold in Maastricht en Meerssen. Er zijn 6 aanhoudingen verricht. 4 verdachten tussen de 25 en 48 jaar oud uit Maastricht en een 43-jarige verdachte uit Meerssen zijn aangehouden. Ook is er een 15-jarige Belg opgepakt. De drugslijn reed iedere dag tussen 11 uur 's ochtends en 11 uur 's avonds naar verschillende adressen in Maastricht en Meerssen. De verdachten leverden drugs als cocaïne, LSD en 3 MMC. De voorraad werd opgeslagen in een pand in Maastricht en de politie heeft op verschillende locaties invallen gedaan. Daarbij zijn verschillende soorten drugs, contant geld en voertuigen in beslag genomen. Een nieuwe zonnecentrale is vorige week officieel geopend. Het is de 4e installatie in de gemeente op het dak van kwekerij Marnes in Bunde. EMEC, dat staat voor de Eerste Maastrichtse Energiecoöperatie, gaf de opdracht om de zonnecentrale te bouwen. Wij proberen samen met leden, deelnemers, proberen wij op daken zonnepanelen neer te leggen en dan ja, gezamenlijk ook de energie op te wekken, zodat lokale energie opgewekt wordt door mensen die direct om zo'n installatie heen wonen. Die hebben daar het voordeel van. En dan hoor ik Maastricht, maar we staan hier natuurlijk in Meerssen. Hoe zit dat precies? Ja, inderdaad, dat klopt. Die M die staat voor Maastricht, maar eigenlijk zou je beter de M voor Meerssen kunnen invullen, want we hebben inmiddels 4 werkende installaties in Meerssen. En dat komt gewoon door de gemeente. De gemeente heeft namelijk bijgedragen aan de aanleg van de zonnecentrales. De eerste werd aangelegd op het dak van het gemeentehuis. Dan ligt er nog een zonnecentrale in Geulen en 2 op het dak van kwekerij Marnis. Centrales bij de kwekerij kunnen jaarlijks zo'n 40 huishoudens voorzien van de energie. We hebben 1,5 jaar geleden de eerste locatie gerealiseerd. Het waren 200 zonnepanelen. En we hebben nu een tweede locatie, ook van 200 zonnepanelen, hier neergelegd. Met de bedoeling om zoveel mogelijk stroom op te wekken op het dak van de kwekerijen. En ik moet zeggen dat lukt heel goed. Ik hoor de ventilatoren elke dag hard draaien, dus dat betekent dat er veel stroom opgewekt wordt. De eerste zonnecentrale in Meerssen kwam tot stand onder het toeziend oog van toenmalig wethouder Gerard Eijf. Ook hij werd uitgenodigd bij de officiële opening van de nieuwe zonnecentrale. Nou, ik denk dat Meerssen echt best wel heel belangrijk is, omdat het laat zien dat je met vele kleine projecten ook een hele grote doelstelling kan realiseren. En we hebben natuurlijk heel hard gewerkt met z'n allen in het hele Zuid-Limburgse aan de regionale energietransitie en wat daarin mogelijk en niet mogelijk is. Maar hier zie je dat je ook gewoon aan de slag kan gaan en gewoon ook met dit soort projecten burgers kan meenemen in het realiseren van zonne-energie voor hun elektriciteitsopwekking. En ik denk dat wel de meerwaarde is hier in Meerssen. Niet wachten op de overheid, niet wachten op hele grote projecten, maar gewoon kleinschalig aan de gang te gaan met een aantal mensen die daar gewoon heel deskundig in zijn. En dat is bij EMEC ruim het geval. Inmiddels heeft Eijf het stokje doorgegeven aan wethouder Vanessa de Rond. Zij is trots op de zonnecentrales die Meerssen tot nu toe heeft kunnen realiseren. Ja, dat is zeker bijzonder. Ik hoorde net van EMEC dat wij in de gemeente Meerssen de meeste centrales hebben van heel Limburg. Dus ik denk dat we het enthousiasme van de corporatie zorgt er wel voor dat je dit soort projecten hier van de grond krijgt. En ik denk zeker zon op land, dat is echt nog een uitdaging, zeker in het Heuvelland. Hè. Er zijn heel veel regels over wat je wel niet mag in het Heuvelland. De provincie zit daar heel streng in. Dus dat wordt echt een uitdaging om te kijken op welke manier dat je dat mogelijk zou kunnen maken voor zo'n initiatiefnemer. En hoe je daar de juiste voorwaarden aan stelt. Hoe kan het dan dat er zoveel regels omheen zijn die het eigenlijk bemoeilijken om dit soort projecten te stimuleren? Dat is een hele goede vraag. En ik denk dat dat mede samenhangt met het feit dat we willen proberen alles via regels helemaal in te kaderen. Terwijl je ook kan zeggen, en dat is ook een beetje wat ik genoemd heb, de positieve chaos opzoeken. Ga gewoon aan de slag en kijk waar je tegenaan loopt. En met gezond verstand kom je ook een heel eind en weet je de zaak te realiseren. En ik denk dat we dat vertrouwen aan de samenleving misschien wat meer moeten geven dan in het verleden gebeurd is. En dat je dan ook die dynamiek in de samenleving kan gebruiken om echt de transitie vorm te geven.
Er staan nog 2 projecten op de planning voor EMEC. De 5e centrale wordt aangelegd op het dak van de gymzaal in Ulestraten. En dan is er in Schietenkoven nog het plan om in Zonneweide aan te leggen. De jaarlijkse Fancy Fair van Speeltuin Sint-Jozef heeft dit weekend plaatsgevonden. Het evenement vindt altijd plaats in het eerste weekend van de zomervakantie. Het evenement heeft als doel financiële middelen te genereren voor onderhoud van speeltoestellen van de speeltuin en de aanschaf van nieuwe. Net zoals ieder jaar zijn er het hele weekend tal van activiteiten voor jong en oud. Zo werd zaterdag de kinderfilm Knor getoond. De Fancy Fair is eigenlijk van ouds voor de buurt eigenlijk dat iedereen hier naartoe kwam. Vroeger houden de lune het vuil om naartoe te gaan. En tegenwoordig merken ze dat er zoveel eigenlijk overal te doen is. Dat Fair het ook wel gaat moeilijker hebben om dit druk bezocht te krijgen. Maar goed, ze zijn achter me. Mogen we eigenlijk niet klagen met de opkomst ook dit jaar weer. Het is ook stom. Nou, vandaag gaan de dames zo meteen schminken en glittertatoe zetten. Daarnaast hebben we suikerspinnen en popcorn. En uiteraard een film voor de kleinsten. Om 8 uur vanavond hebben we nog een film voor volwassenen. En dat start om 8 uur. Er worden hier suikerspinnen gemaakt? Dat klopt, ja. Het is de eerste keer dat we dat doen. Dus de helft heeft het al opgegeven. Dus we proberen er wat van te maken. U bent hier vandaag op de Fancy Fair. Wat vindt u ervan? Hartstikke leuk. En mijn stom toevallig terecht, want ik wou met de kleinzoon aan het fietsen. En toen zei mijn dochter, hij is een Fancy Fair in Meersen. Toen zei ik, gewoon van verloren. Hartstikke leuk, leuke entourage. Ja, ze hebben wat nieuwe speeltoestellen bijgekomen. Hè? Het wordt allemaal wat vernieuwd. Dus dan blijft het altijd leuk. Hè? Ik ben vaak ook met vader en moeder geweest in Meersen hier. Hè? Ja, heeft er goede herinneringen aan. Dat bestond ook al toen die glijbaan en zo, maar was anders opgezet. Hè? Ja. Ik vind het hartstikke mooi onderhouden. Ik denk dat het ook met heel veel vrijwilligers gebeurt, met hart, die veel hart ervoor hebben. Ik vind het geweldig goed zijn. Ik denk zeker dat ik vaker wel ga terugkomen. Je kunt hier ook een abonnement pakken, hoorde ik. Hè? Dat is zeker wel interessant. Dit jaar weer reuze spannend, want we vragen ons natuurlijk allemaal af wie wordt er dit jaar koning. Het onderzoek naar de trillingen in de Sint-Catharinastraat in Ulestraten gaat voorlopig nog niet plaatsvinden. De aanbesteding van deze onderzoeken is nu on hold gezet. Bewoners hebben hun zorgen geuit over de onderzoeken. De gemeente wil daarom eerst in overleg met de bewoners kijken welke zorgen en eisen er zijn. Het was afgelopen week onstuimig weer in Nederland. In het noorden van het land werd code rood afgekondigd vanwege storm Poli. In Limburg gold code geel en was er weinig schade. In Meersen is niet meer dan windkracht 7 gemeten. 2 vluchten die op Schiphol zouden landen weken uit naar Maastricht-Aken Airport. De vliegtuigen cirkelden een tijdje boven Schiphol, waarna besloten is ze te laten landen in Beek. Een deel van de gemeenteraad wil gaan onderzoeken of de raadzaal kan worden ondergebracht in het erfgoedhuis en het klantcontactcentrum. De gemeenteraad zit al een aantal jaar zonder vaste vergaderzaal nadat het plan om in de proosdijschuur een vergaderzaal te maken mislukte. Momenteel wordt er vergaderd in de bedrijfskantine van het gemeentehuis, maar daar is de ruimte beperkt. U zult het vast gemerkt hebben, het is warm buiten. Dit weekend liepen de temperaturen weer op tot boven de 30 graden. En dat betekent drukte bij de zwembaden, zo ook bij zwembad Meersen. U zit al lekker bij zo op het zwembad. Ja, zeker. En al vanaf een uur of 10. Ja, bijna de eerste dat hier waren. Lekker weertje en gewoon lekker spelen in het water. Is het nou zo heerlijk om hier bij het zwembad te komen? Ja, wat moet je thuis doen? Kijk, ik woon in een appartement, dat is in bloedheet. Dus dan kun je beter naar het zwembad komen voor hier lekker te genieten met andere mensen en van het water. Ja, vooral rustig houden, goed lichaam vochtig houden en genieten ervan. Hè? Ik ga deze zomer nog een vakantie vieren in Zeeland. Ik ga naar Toverland en ik ga nog naar een centerpark in Frankrijk. Ik ga naar Walibi Holland en ik ga naar Turkije. Tot zover meer actueel voor dit moment. Maandag kunt u weer kijken naar het Heuvelland Nieuws.
Wilt u nou in de tussentijd op de hoogte blijven van het laatste nieuws? Ga dan naar heuvelandvandaag.nl of kijk in de app. Dan wens ik u nog een heel fijn en warm weekend.